Ja, heel sterk. Heel sterk. Veel respect. Echt sterk. Tranen van het lachen. Ik vond het echt subliem. Ik denk dat hij zijn beste show gemaakt heeft. Ik vond het boeiend. Ik heb anderhalf uur aan mijn stoel gekluisterd gezeten. Ik heb hem goed gelachen, van begin tot einde eigenlijk. Zo hard Ik gelachen. vond het heel strak in elkaar zitten. Dus, deze is al het beste dat ik hem al gezien heb tot hiertoe. Schitterend. Schitterend. Een uniek figuur eigenlijk in de comedy. Ja, dat vind ik wel een grote klasse, dus ik ben heel trots op hem. Ja. Maar de energie waarmee hij dit doet en de vele lagen in die voorstelling. Ik ben ontroerd. Ja, grappig en ook touchy. En hij kan zich dat permitteren, want wij hebben zo hard gelachen. En het is een prachtige vlugstudie. Daar zit je voor in te lezen. Ik denk dat dat de beste Thomas Smit is dat we tot nu toe hebben gezien.